Bobby, tokkeloede bammitijs. Easy bordel 18 op een ponne troostvrij. Is met brei, zij stijs on a horse, zij is de bouwgirls. Ons het nog die tijd, ze ken aan het te zijn. Is met braties op een ponne, kasselights in onze sunny place. Kan niet stoppen, yet no super leave these niggas dice. As de Bobby away, al ik in mijn van een kassie. Ik ga niet stoppen, zoek het voor een terabyte. I gotta make it to the top, ik zoek een beat. Die me dog, weet ook een body aan de dog. As de Bobby kom ik fok, get die tijd die noem me dog. Gotta work up, nou net hard. Zoek die hele dollar zijn en ik een stukken van die grind. From the shillings, van het soos a coin up upon a dime. I don't even got no time. Tryna make it to the grind, tryna make it out the days, tryna make it out the phrase, tryna make it to that mochi mommy in een nieuwe Escalade. As de Bobby me brei en ik het nog die tijd. Nee, moer ik met een nieuwe cover thuis. Yo, bye bye.